Je bent echt mega dom. Is zo goed in Nederlandse mappen heet. Nederlandse mappen, map van de wereld bedoel ik. Nou ja, zoals je de vorige keer jongen, Dus dit zit er goed in. doe het net zo goed. Dus we hebben nou weer poging 12 van geoguessing, maar dan bij mij. Hey! Yeah! En we hebben wij famous, nee gewoon wereldplak. We gaan er weer voor. Wij gaan er weer voor. Het is nou wereldplak en we gaan zien waar wij heeft het binnen. Ja, Nou we gaan zien. alright. Want Dit ik ben- jouwt mij al Engeland vibes. Engeland vibes. De huizen, gewoon Ik ben wit Beetje- en geel. Manchester. Zullen we dit gewoon erin en zien waar wij... Als er misschien ergens een nammenplakje is. Dat doe ik heel vaak. Als er misschien Gestrutnamen. streetnamen of zo. Dat Want is dit ben natuurlijk wel alle keer Nederlandse... blurred. Oh shit! Ja! Ja! Ik lief! Oh! Ik ben je ook goed in. Oké, nou misschien een streetnaam op Siki. En dit is dan wel Engeland. Ja. Kingsdown Nursery School. Ik heb een beetje het noorden of zo van. Wat is ik aardig plat en ik denk meer het noorden. Dat is wel heel lang zo. Private road, no turning. Oh, maar we gaan nou wel een turning. Zullen wij gewoon een gokken? Ja. We gaan gokken in Europe. United Kingdom. We hopen op een random... We beginnen met Kelso. Ik vind dat een mooie naam. Echt niet Geel mooi. Kelso dan? We geven Kelso. Oké. Kelso, guess? Ja. Oh, Oh. oh. Nou ja. Na 291 kilometer. Maar hij telt, staat lang. Ik ben nog ook goed in Engeland, dus we hebben al één goed. Zeg maar. Ik zou in Manchester heen beginnen. Mensen. Het is echt vlakbij Manchester. Oh. Oh. Wat voor vibes jouwt het hij? Bad bread. Mall. Dus jammer een beetje Amerika vibes. Maar Nee. ik ben net. Het jouwt me een beetje Turkije, Tunesië, Egypte. Oh. Beetje, Maar deze het witte kentekenplaten. Ja, dus geld. Ja. Dit is Mallorca! Mallorca. Dat ziet er. Oh, Mallorca. Oh. Mallorca. Nou, dan ben we in Mallorca. Dit is echt zo'n vakantieland. Dat wel precies. Wat hebben we zin? Die zit lekker op de bus te wachten. Mevrouw, de bus komt er net om. Helaas. Dit is, Nee, ik denk aan Dansas. Mallorca, maar ik weet niet als dat precies... Dit is dan een eiland. Ja, Nee, hier, klopt. in Mallorca. Het is Mallorca. Het is Mallorca. Waar luidt dat? Europa. Europa, ja. En dan ergens daar in die zee. Mallorca. Ik weet het. En hoe heet het nou? Malta? Zie je, met Malta. Nee. Mallorca. Je bent echt mega dom. Nou, Ik ben je West. Ja, waar luidt het? Waar luidt Het het? lijkt er bij Spanje in die zee. Ja. Waar zit het? Tudun, Oh. tun, tun, tun. Zie je hier, Palma. Palma. En dat Oh! is Mallorca. En ben we in de stad? Ja, we Ja, zijn iets we in de binnen stad. erin. Zullen we hem gewoon in Palma deel zetten dan? Ja. Ja, Ja, nou, ja. daar Hier, precies. hier. Guess. Guess. Oh, Oh, guess. guess. Oh! Graag gedaan. Alsjeblieft. We hebben al 12. We hebben 12. Maar deze weer Ik echt... ben slagger. Oh. Een bregen. Ja, Maar we kennen niks maar. daar Het ken je is- niks mee. Suriname? Of Australië. Australië? Ja. Ja, maar Australië heeft alweer van de blauwe wetter. Ja, maar net in Australië zelf. De kust wel, ja. De kust wel. Dat denk ik. Nee, oh. Ik dacht de boert, maar ik ben wel voorbij. Oh. Weight limit. Baldwin Bridge. Is het dan net Amerika? Amerika? En dan gok ik. Of wel Australië. Nou, Want Amerika heeft net echt jungle Waarom vibes. zie- Als ik dit goed heb, oh my god. een beetje, waar zullen we hem bijzetten? Dus maar het is een beetje hier, denk ik. Zullen we hier gokken? Ja, greenachtig. Green achter guess. Nee, Oh, wel Amerika. ja. Nou ja, Louisiana. Oh, hij ziet bij de opties, dus op zich. 4 van de 5. Oh, wat een... Hebben wij op een verlaten weggetje? Oké, dit jouwt Dit niet. helpt mij echt creepy vibes. België slash België? Frankrijk slash Ardennen? Luxemburg. Luxemburg? Hoe is deze Google Maps auto ooit je west? Oh, Het is zo zelfs Oh. ook oh, 150 meter. 150 meter. Oké, Wat- dus wat het is is de- meter in plaats van mijls. Dus Het is wel Europa. volgens mij gewoon een blauwe bakding. Ja, oh. Oh shit, hier, dan ben je op deze man. Wat zit hier? Parking reception. Dus het is Spanje. Achtig.
Spanje? Wij geven op Gok in Spanje ergens. Normaal. Gok om Jere. Guess. Oh! Nee, het wie in Frankrijk. Nou, Oké. wat puntjes. Oh. Is dit Amerika? Sears. Dit is Amerika. Het ligt wel op Amerika, ja. Ja, hier. Of daar. Kermark. Woodlawn. Woodlawn. Ik denk dat het ergens middenboven in Amerika is. Ja, het is echt ergens. Zo in het zuiden. Zuiden. En dan hier ergens bij Arkansas. Hier, zo hier gokken. Ja. Bij Bearsen. Hier. Guess. Oh! Oh! Hij zit in Chicago. Chicago. Waar is Chicago? Wat goed. View summary. Nou, Hey! Ik ben Wie echt is trots. Ik ben heel trots. we zijn hier 12 van 4 landen wat we goed hebben en dat zien we. Dus wij zijn trots op onszelf. Ja, dit is echt top. Het is nou slag in. Niemand kan beslissen dat ik slecht ben in het speeltje. We zijn noob it. Nee. Ik zou zeggen, jongens, vond je het extra leuk? Kijk als wij het voelen. Ik zou zeggen, jou even lekker een duim doen, kom heen. Reageer ik even, waar wij de volgende keer op wat reageren. Abonneer ik even lekker op chill. En dan zien we je in de volgende video, jongens. Hey. Later!